Alweer 2 jaar werkt het winters aan het vaartuig. Het kost het een soort tijd en energie van de kunster. De laatste man die er alle dagen. Want het schip mag net weer haast zinken. Er is alweer staal in kwam, dus staal en profielen weer toch er volle sterker wordt. En die binnen toch lutsen, dus dan kun je wel zien, dan ben je al je naar je sponten in komen en dit ziet er al in het in. Ja, en dat soort cruisen hebben we erin maken om het te versterken. Er is al je naar hout in kwam. Na de feestelijke twetterlitting 2 jaar verlien met duizenden mensen langs de kant, die blikken dat het schip lek wie. Zo'n tijd werkt het winters de meest van 20 vrijwilligers, stagiaires en mensen van het UWV om het schip weer druwende te krijgen. Het is een soort van levenswerk voor hem worden. Ik heb wel een beetje het gevoel van oké, de helft van de missie is slagen. En de ene helft wie om mij zo volle mogelijk jouwtjes en mijn mensen een schip te bouwen en verhalen te verzamelen. Maar het wie ik het idee om daar mij op reis te gaan. Dus nou ja, in 2 dagen in de Prinsentuin lezen, maar een lekker boord, dat is vanzelfs net een reis. Dus ik dacht van, nou, ik kan 2 dingen doen, ik kan ermee ophoren. Of ik kan gewoon verder gaan en zorg je dat het schip geschikt maken wordt, dat er wel echt varen kan weer. Dus, en dat hebben we dien. Winters wil begin september de oertocht van Haans naar Vlieland maatje. Het is daar onderdeel van het festival Into the Great Wide Open. En nou zinkt er net? Ja, dat kun je nooit garanderen. Maar we gaan het wel op een officiële manier dienen. Dus mijn oren worden binnen schipsbouwers West die gaan gewoon advies genoemd van nou ja, hoe is het nou het beste doen? En de techniek die we gebruikt hebben, ik voor de Bayern, dat is gewoon een beproefde techniek. Dat is net experimenteel meer. Met dat papier-maché wie zelfs een experiment. Maar dit is gewoon zoals het mat.